Lobby was sowieso de eerste band die met Kaseko begon. Tenminste, Maron band die met Kaseko begon. Eigenlijk wel. Ja, toch? Eigenlijk wel. En u zei eerder, jullie deden Latino's na. Ja. Ja. Oké, Ja. daar haalden jullie je inspiratie van. Inspiratie. Ja. Ja. Oké. Maar, let wel. 1956. Kijk, je had 3 dorpen in het binnenland. Die je kan zeggen van de Morat Bescoro. Oké. Santigron, Gansi en Tamarin. Tamarin aan de Kotika, daar waren de fraters en de zusters. Oké. Ja. Men zei van de beste voetballers, die zijn op Santigron, Gansi en Tamarin. Tamarin. Santigron zegt van nee, niet op de Morat beste voetballers. Want we spelen hier tegen hoofdklassers. Gansi zegt nee, is niet waar. Wij hebben het. Toen zei Santigron, ik ga helemaal op Gansi. Dan kom ik jullie verslaan. Oktober 1956 zijn ze naar Gansi gegaan. Daar had je al een georganiseerd groep. Adrian Banti. Die muziek maakte. Die muziek maakte. En Kaseko song. Adrian Banti. Oké. 1956. Ja, oktober 56 waren ze daar. Oké. En die liederen die mannen daar zongen, hadden ze overgenomen naar Santigron. En de gitarist van die groep was de vader van Bayri Beesman van Cosmostar. Je kent Yvonne Vrede toch? Ja, Haar vader. haar vader. Ja. Toen kwamen ze terug met die liederen hier. Mide, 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 Sisa Taisho, mide Neliba. Amalumbi, Tita Pasa, Amalumbi, Kwame Atela. Al die liederen waren liederen van de mensen van Ganzi. Ganzi. En Dus die- eigenlijk was deze groep dan de eerste die met Kaseko begon? Als het ware, of in mijn ogen. Ja, en mijn niet ogen. dan Umalobi. In Umalobi mijn kwam ogen. na hun dan. Umalobi kwam na hem, maar let wel, Umalobi is de eerste groep die in Paramaribo is gaan spelen. georganiseerd Ja. met ja. instrumenten. Ja. Want zij hadden geen bassgitaar en dat soort dingen. Oké. We zijn hier begonnen eerst met die drumset. Ja. Daarna 1 solo gitaar alleen. Daarna bass. En daarna een trompet. Dus ik wil net zeggen, want jullie zijn ook niet opgericht met blaasinstrumenten. Nee. Dat was er in het begin Weet je niet hoe bij. we aan die blaasinstrument kwam? Troepenmacht in Suriname. Die trissers. Dus die kwamen hier. Meneer Oké. Cederboom. Ja. en meneer Watking. Ja. Die muziek, die groep had ik niet genoemd. Watking had Golden Star. Oh, oké. Ook een Kaseko groep. Kan ik een groep, ja. Oké. Onder de leiding van meneer Meneer Watking. Watking, ja. Ja. Die kwamen hier. En die zeiden van, zo, hoe je wat bent, ja, dus dat kan play you nu. Toen Omalobi tree op. Oh, oké. Ik dacht, oh, no, ritme, die zie boem. Toen zei de kapitein aan meneer Cederboom, van meneer Cederboom, je ziet op, de man play maar wat mankeer, de man. Meneer Cederboom tak sa mankeren. Wat tutu mankeri. Een trompet. Toen zei meneer Cederboom van, oké, we komen terug met een trompet naar Santigron. Die militaire kapel toch? Ja. Toen kwamen ze terug, inderdaad, met een trompet. Zei de kapitein van Cornelis Pinas, jij bent manusje van alles. Jij mag vandaag beginnen om te blazen. Ik weet niet hoe. Ik weet niet hoe. Oh nee. Zo. Destijds had je een zekere Magnak op uitkijk. Ja. Die had daar een zaal, was een trompetist. Ja. Had daar een zaal gebouwd, genaamd Olala. Ja. Toen gingen we daar spelen. Natuurlijk zonder
instrument, zonder trompet. Trompet, ja. Maar we spelen al met solo-gitaar en zo. Toen heeft Cornelis Pinas aan praat van, helemaal leer me maar trompet. Dan zeg ik, ja man. Die man ging elke zondag van hier op Santigro naar Uitkijk, per Coriaal. En niet gedreven door een buitenboordmotor, maar met zijn pedal. Paria maar bij Parigua Uitkijk. Go leer bloma trompet. Hij komt baka. Wauw. Oké, en dus zo begon hij dan Zo trompet begon te hij dan spelen in trompet te spelen. Umalobi. Die Umalobi, Ja, ja. die Cornelis Pina, die was bakkermat van Ja. alles. Ja. Oké. Dus de trompet kwam erbij in, dat is jaren 70 dan? Ja, ja, ja. Jaren 70, Ja. oké. En die scratchy drum? Die Skrakidong is ook later gekomen. Oké, ook even Er was aan geen het begin. scratchy bij. Dus in het begin hadden jullie eigenlijk alleen drum. Drum. En En die timbal. Oh ja, Die en die wij timbal. conga Ja, noemen ja, dat. ja, ja. Ja. Oké. Weet je wie onze eerste scratchy man was? Heb je gehoord van William Souvenir? Ja, hij Zijn woont nu in oom. Nederland. Oh, zijn Zijn oom. oom. Ja, ja, oké. André Souvenir. Oké. Die was onze eerste scratchy man. Scratchy man. Oké. Dus Umalobi wordt opgericht en jullie nemen vooral over van de band Adrian Banti. Adrian Bantia. En hoe horen jullie de muziek van Latinos dan? Want Latinos is vooral in Paramaribo. Hoe horen jullie hun muziek als jullie hier zijn in Santigro? Hoe hoor je dat? Wij gingen naar dingen toch? Naar Confuari toch? Oh, oké. Ja, ja. En daar traden ze op en daar hoorde u dan de muziek. 30 Oké. april en 31 Ja, ja, augustus. ja, ja. Ah, oké. Ja. Oké, oké. En Oké. let wel. Wij in het binnenland waren gesplitst in 2 groepen. De RK's Ja, en de IBG'ers. IBG'ers, ja. Ja? En Parani van Dit Latinos van Latinos, ja. is een RK jongen. Hij is opgebracht op Bonifacius. Daar waar Leo Victor is. Daar was er een internaat. Klopt. Ja. Ja, ja, ja. Daar is hij opgebracht. Oké. En wij zijn RK's. Dus alles wat we deden was RK. Zo'n gevaarlijk politiek schriftje. De RK van Pater Weidman. Ja, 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 ja. Oké, en de beginjaren van Umalobi, zongen jullie alleen Saramakans of ook al gelijk Sranatongo? Wanneer ik schreef Ja, een lied in Sernantongo, was de voorzanger mijn neef Mighty Joe. ja. En als ik een lied schreef in Saramacans, was het Lord Atjentje Henk Pinas. Die dan dat gedeelte Ja, zong. ja. Oké. Dus eigenlijk heeft Umalobi altijd in beide talen gezongen? Beide talen Ja, gezongen. Ja. Oké. En toen ik erbij was ik geen zanger, dat zei ik je toch? Ja, ja, ja. Toen ik begon te zingen was Cadans, Calypso van Mighty Sparrow, Ja. Cadans van Lord Nelson ook al. Liederen zoals Saina, Kede Saina, Oh, dit is een Ahoy, ja. Ja, ja. dat soort liederen. Ja. Mr. Walker, Ja. Good morning, mister. ja, ook dat niet bij Barry. Ja, oké. Oké. Later ook Oscar Harris, Ja. I've Got Witnesses. Ja, ja, ja. Ook dat niet bij Barry. En dan, Later, ja. met BJ zingen Kasiko. En vanaf En wanneer die was dat? Vanaf wanneer begonnen jullie echt Kaseko te zingen? En vanaf de 70 jaar is het al toch? Oké, oké. Onze eerste optreden op de tv was Ja, live toch? was, oké, 77. dat was Kaseko. Oké, en dan nu met Cosmo Stars, want Cosmo Stars is in Paramaribo opgericht. Met natuurlijk de mannen van, die kwamen ook uit Gansé, uit Burkopondo. En Cosmo Stars was in het begin ook een allround band. Ze zongen eigenlijk van alles, ook kinderbal en dat soort dingen. Ja. En zij zijn in ze begonnen in 1976, maar in 1977 hebben ze
zijn ze begonnen met spelen buiten. Hoe is dat geschied? Volgens mij hebben die heren me dat verhaal verteld hoor. Wat hebben ze gezegd? Ik weet het nu niet meer. Oké. Cosmostar, de leider van Cosmostar, was Arthur King. Ja, dus, ja. Dus Ja, heeft bij onze opleiding gehad, oké. Umalobi. Ja, William Souvenir, idem. Ja? Toen men Cosmostar heeft opgericht, is hij zelf 77. ja. 77 was de furorejaar van BEP. De politieke partij. Ja. Oké. Onze, als ik zeg onze, dan weet dat ik een bepper ben. Nee, dat weet ik niet. Maar waarom heb ik gezegd onze? Oké. Waarom heb ik gezegd Dus dat is onze? dat- Oké. Ik ben 1968 ben ik getraind in BEP. Oké. En de ABP, daarna PBP, Ja. daarna BEP. BEP, tot, oké. tot de dag van heden. Ja. Ons gebouw, partijgebouw, Ja. weet je waar hij was? Op de hoek van de Industrieweg. Er is nu een zinkplatenfabriek daar. Oh ja. Ja, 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 ja. Daar was onze partijgebouw. Oké. Net 1977. Hebben we Cosmostar gecontracteerd van, luister, elk weekend, zaterdag, kunnen jullie hier optreden. Jullie mogen alles zelf organiseren, we gaan jullie niet betalen. Maar wij gaan het omroepen, zodat mensen kunnen komen. Die mensen kwamen bij ons. Ja. Daarna speelde Cosmostar. Zo is Cosmostar populair geworden. In 1977. 70, ja. Want die mensen kwamen dansen toch? Ja, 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 ja. Ja. En later, wanneer Cosmostar iets gaat organiseren, wat ik weet hier op of kost je toch? Yoga kost je. Zo is Cosmostar populair geworden. Oké. En Cosmostars was erg populair in Paramaribo. In Paramaribo. Ja, ja, ja. Niet alleen in Paramaribo. Ja, in nee, heel maar binnenland. ja, in het binnenland. Cosmostar is de eerste groep in het binnenland die een plaat heeft uitgebracht. Oké. Ja. Ja, ja, ja. Daarna Umalobi. Daar bent u, oké. Ja. Oké. Je En moet- hoeveel platen heeft je moet Umalobi eerlijk toegeven uitgebracht? hoe dat Ja, ding is nee, sowieso. toegegaan. Ja. Daarom is het goed om met die mensen zelf te praten. Ja, want toch? je hoort soms wel andere verhalen. Nee. Je moet eerlijk zijn om Ja, die dingen ja. door te geven zoals het is. Ja. Cosmostar heeft eerst Sexy Meid en Oh, daar ja. ben wel sexy. Juist, Ja. Errol Burger. Errol Burger, Ja. ja. Daarna is Umalobi gekomen met Pongo Pongo. Oké. Hoe En die gaat was- Pongo Pongo trouwens? Want die ken ik niet. Wanda kamita waka, adibaka se pasi. Ni mi lukwa mi fesi di so ni mi si bunu poi. Mi ka noiti ya bi pasa so, ni mi waka matuye. Emi baya ku hemo emi baya, bongo pongo emi baya, pongo baya ku mau. Pongo emi baya, pongo baya ku yedi. En waarover zingt u? Ik ging een dag in het bos, wandelen. Toen zag ik iemand aankomen. Ik zeg, hé, er komt iemand daar. Hebben we gesproken. Zijn we in love gevallen. Hebben we gedanst. Oh, nou een lobbypokoe. Hebben we gedanst. We hebben gedanst met onze handen, met ons hoofd, met onze voeten, met onze buik hebben we gedanst. Heb je het ooit gezien? Die zijn wandaka. En wat betekent Pongo Pongo? Gewoon iets. Oh, oké. Een kreet. Ja, net als Chalio. Ja, juist. Oké. En die was een bom in het binnenland. Ja? Ja. Oké. Ik ga het zoeken. Oké. Hoeveel platen heeft Umalobi uitgebracht? Veel. Ja? Veel. Weet je hoe je... En waar werden ze opgenomen? Want ik zag bijvoorbeeld dat, waar we het net hadden, dat, welke studio hebben jullie dan opgenomen? Onze eerste studio was Harto Somodi Harjo. Oh ja. Ja. Die heeft Pongo Pongo opgenomen. Oh, oké. En die tweede was die studio van Disco Amigo. Oké. Op Sergeno. Oké. Ja. En hoe was de band, ik ga even terug naar Cosmostars. Hoe was de band tussen Umalobi en Cosmostars? Goed. Ja? Overal eigenlijk, want jullie traden inderdaad veel op dezelfde plekken. Meestal. Ja.
Uitverkochte dansie en zo. Ja, Ja, ja. ja. Oh, gewoon wat dansen. Ja, dat vind ik goed. Ja. En let wel, na onze optreden in 1970, 71, begonnen die mensen in het binnenland instrumenten te kopen. We gingen eerst naar Kotika, Langa Uku, hebben ze daar Umagado opgericht. Want we heten Umalobi toch? Ja, want die naam ben ik ook Dat hebben tegengekomen. we op Umagado. Umagado, oké. Umagado is later Rhythm Master Ja. geworden. Ja. Hebben ze Apollo 11 opgericht op Adjuma Kondre. Oké. Hebben ze Petrostar opgericht op Petrostar. Petondro. Ja. Hebben ze Steria opgericht op Mungotapu. Steria is geworden Opoyeye. En Opoyeye is geworden Atlantic Stars. Oké. Op Totikamp hebben ze Youngman Star opgericht. Later is die Youngman Star Succes geworden. Succes was de band van Totikamp. Die hebben ook een Paramaribo opgetreden, maar niet zo. Ze waren niet zo geweldig. Ja. Ze deden hun best Hun wel. best, ja, ja. Ze deden Oké. hun best wel. Oké. En